Yo, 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 yo. Oh, wow. Look at this man. He gonna make some stupid shit, you know? He gonna break this shit. Kymco K-pipe, straight pipe, eh? Again, he gonna break it. Look at that. AKRAPOVIC 4K, gewoon eraf. Ja, man. Kijk, maar hij heeft geen fuck. Hij trekt er gewoon af, lekker wat namaken, wish shit is. Maar het is real. Geloof het maar. Zit vast, man. Wat was hij? Prachtig. Oké. It's crazy. Straight pipes. Straight pipe. Oh ja. Dus fire it up, eh? Fire it up. Wat? Hieronder. Hieronder. Ja, fire it up. Uit, wacht. Ik achter je staan dat er nog ergens in de micro. Zit die micro aan? Moet je dat aandoen? Nee, oké. En dan klaar? Is mijn choke aan? Fire it up. Oké. Damn, son. It's crazy. Some MotoGP type shit. Damn. Dat is een mooie plank. Ik had daar erop, man. Ik meen echt een plop. Zonder uitlaat. Fuck it. Dus alles naar beneden en daar staat gewoon eraf. Hol stoppen en alles naar beneden tikken. Het is een logica, die komt naar beneden tegen. Ja, ik heb hem niet tikken. Wow, joh, maar dat is leuk. It's fucking late, wow, joh. Neutraal, hè? Ja. So make way for the new era, the young era, parent to inherit the debts of his parents. A reign to be a reign, hip-hop's in hysterics, Stephen Avery at the pulpit, the system's embarrassed. So tell me how you tie him down. All black, black suit, black shades, black shoes, bad